de functie van een klok kan je samenschrijven dat de klok wordt let dat er iemand begroeven wordt. En dat is een teken voor de oren mensen van de warp even erbij stilstaan. Ze kan nooit al je maaien begrafenis, maar op dat moment is elk even met de wanden. Van een van ons wordt er gebracht. Als je nou bijvoorbeeld in de water wint en daar wien je verdronken, dan wordt er oors let als wanneer er gewoon overleden wordt. En zo gaat verschillende dingen een oorzaak en gevolgen. De graaf mag dus 24, 30 wezen. De kist erin, dan moet er minstens 50, 60 centimeter grond op. Dat is verplicht. Dat is een wettelijke verplichting. Waarom? Vanwege de lucht en vanwege dat er dus leven wordt dat er net ingraafd worden kan dat ze gauw bij de kisten binnen. Dus dat er net grafscanners gepleegd worden en zo gauw omdat er misschien 10 of 20 centimeter groen op zit. Dat kan dus net. Dan komt die lucht echt de bot naar boven toe. En vandaar dat er dus 50 centimeter, als minstens 50 centimeter groen op zitten moet. Doch je noosmeders? Ik ben toen een grijftemeidje. En daar doen we nog aan van dat ramt wat hier op de grond leidt. Een beetje wedermeidje. En wanneer het grijf groeven is, dan zetten we dus dit zinktastel zetten we erop. Je hebt iets liet op het touw en zakje door, we noemen het zinktastel. En als je het ketting zo het zinktastel, dan zetten we de kisten op. Dan letten we het zakje en dan later zetten we dit ramkroer en dan gaan we voort en dan komt de deurgraver en die docht met deze haken door de kisten omheen om het ketting weer onderweg te krijgen. We werken dus Friesland broden, Rijnsland, Drenthe. We zijn nu sinds kwart in Noord-Holland bezig en ben ook meer richting bezig naar Zuid-Nederland. Dat in feite is dus af van de productie die we dus draaien, als we willen, kunnen we die dus wel verdubbelen. Jo Sjogge van zelfs wel eens een begrafenis en Jo had eerst iets action. Wat is het verschil tussen no en doe? Als ik een begrafenis show, wat me dan opvalt dat ik ergens met een rouwauto ben, een begrafenisrie, dat de mensen vroeger wat netter gekleed waren. En ben ik ook gewoon van, ja, dan geef je het half op en een sigaret in de benen hoorn en een spiekerbroek hoorn en wat gimpjes erachter doen, dat vind ik net zo. Nee, dat zei maar dat was net. Ik short een brood met overlijdens, wordt een brood thuis opbaard. We gaan sinds kwart verhuren we bedkoelingen, dat overledene kind dus gewoon op bed opbaard worden. Op een dag van de uitvaart wordt de kist gebracht en dan wordt overleden opgebracht naar het kerk of naar het crematorium of naar een aula. Mijn paken die kwam vroeger had de bericht van een overlijden, dan gaan we erheen en gaan we eerst de maat nemen. En dan willen we dus een kist maken. Wij werken dus vanuit standaardmaten wij, aan een normale standaardmaat. Maar we gaan echt op 4 extra kisten, extra breed, extra lang. Een hele liedje. Heel liedje, ja. Ja, maar dan komt er echt voor van 40 centimeter. Ja. Hoe lang duurt het voordat een kist er net meer is? Nou, ik had een keer op mijn graafplaats West, daar bracht ik in de kerk. Toen kwam de deurgraver erom. Hij zei, nou breng je dingen. Maar kijk nou een keer stingen die kist van mij nemen. Het was een massieve kist die 24 jaar in graaf staan en dan kun je er niks aan weer klok even. Is het wichtig dat een kist een lang leven had? Van mezelf wel. Ik zou net in een spaanpelkistje beroepen willen worden. Ik zou zeggen van een dikke kist en een goede degelijke kelder eromheen. Ja, dat maakt het toch niet uit? Ja, maar bij het leven goed, bij de deur dus ook net op bezuinigen willen. En dit is een deertsimt. Het wie van oud zei dat wanneer om je vrouw te blijven, als die te huis ging en je trouwde, dan kregen ze van mem al een deertsimt mee. En dat ging er dan echt heel vaak aan, de eerste dag dat ze trouwden. En dan kwam dat in de kast en dan waren we bewaren tot de tijd dat de vrouw kwam te overlijden. En dan kregen ze dat weer aan. Om maar te zeggen, ze begangen, maar het was net oneindig. Eén keer houden het weer op en dan kregen ze dit kleed aan. Hoe vaak broeken je hem deze koets nog? Nou, praktisch elke keer wanneer we hier een begrafenis hebben. Dat is wel zo, we hellen van huis af met de koets en die komt hier in het kerken of in de orenkerken, brengen we het heen.
En brengen we het naar deze kerk en dan maak je hem letter door het hele dorp heen met de koets voorop. Het had iets, wanneer het jou een begrafenis doet hebben, met een hinder en een koets ervoor, dan bloedt alles steen. Wanneer het jou mijn auto komen, kan wel stilvol wijzen, alleen de oorauto maar liggen trek had er niks van. Die moeten wel eens graven roemen worden, maar die graven die worden dus eigenlijk nooit eerder roemen als wanneer er wanneer in matten. En dat is dus wanneer het de familie, een familiegraaf is, dan wordt het graaf op zich niet roemen. Het wordt wel gemaakt om er een van de naaie familieleden in te leggen. Als een graaf roemen wordt, dan wordt dat roemen dat het vervalt werden aan het kerken om meer ruimte te krijgen op het kerkhof. Het overleden te haar gebracht weer, dan kwamen ze erom en dan kregen ze thee of koffie en er waren ook krakelingen bij serveerd. En waarom? Dit is een soort symboliek. Die krakelingen die hebben het vorm van het oneindige. Op een gegeven moment beginnen ze en maar ze gaan ik altijd weer terug. Er is eigenlijk net één. En dat is het levensloop, kan je zo terug in, zodat een levensloop wijzen. En dan is het, maar dan zijn de verhoren, die nemen het erop. Ja. Dus, en dat is de symboliek van het oneindige. De mensen die begint, die gaat erop, maar zijn nijkommelingen, of de andere mensen die het mij op een verhaal binnen, die gaan het daarmee terug. Maar het heeft een functie. Die mensen die het overleden is er dus niet meer. Maar die oren moet wel verder.